lijkt het op squash bijvoorbeeld, maar het is gewoon een heel snel spel, heel erg explosief. Het is mooi om te zien, al die rallies, als ik naar die monster, die hebben zo lange rallies en keihard slaan. En het is gewoon heel mooi. Zoals het keten is heel langzaam, een beetje langdradig en dat uitlezen bijvoorbeeld, om mensen dat wil vaak net. En hier is het gewoon een zus en dan denk je, oh, dit is mooi om naar te zien. Hier is volle actie en dat vind ik heel mooi. Ja, Tom, wie daar bent! Dat kan ik natuurlijk. Als je echt kan, dan draai je eromheen. En in het midden van de muur staan. Ja, echt heel lekker. Ik hiet ik eigenlijk net tocht, vooral net omdat we hele oren morgen hebben en het is even wennen. Nou, ik ben oeral, dus ik sla alle ballen. Ik ben heel snel oeral bij en ik hou ze vaak op de morgen. Dus, want het killen, daar kijk ik nog een workie en dat ben ik Spaans bijvoorbeeld heel goed. Maar als ik ze heel hard op hun sla bijvoorbeeld, dan loopt mijn krachten voor, want dan moet ze iets oors dan dat ze die kill kunnen mooi zien. Dus doordat ik heel snel ben en hut kan slaan, denk ik dat ik wel aardig, dat het wel aardig goed gaat altijd. Dat is wel aardig goed best. Nou, zo, ja. Ja. Zoals die zeggen, die platen die we erachter even hellen, maar doordat we heet wat herspelen. Ben die plaat met een beetje loskomt, dus is die een beetje omheen. En ik zou een bal pakken en ik sla rats met mijn vinger het beetje in dat verhegingje en ik rats een stuk hout erom mijn middelvinger heen. En die andere twee vingers direct bij. Ja, hier een lietse bloedblaar en deze is ik dubbelgong, maar hier zit dus ik denk zo'n splinter zit erin. Die heeft het eruit hellen en er zit nou gewoon een score om mijn vinger. En dan doet het wel heel zeer, maar ja, je moet er door dus.